Gabe hier er net mee beginnen matten, maar van Feikje werd er onzet om een gazen hok efter huis te meidjen, dat je lietse vogeltjes in haar koe. Dat de mens sabbezeten wezen kind van lietse vogeltjes. Feikje met het schiepen haar bij cinema, die een grote volière in het tuin had, met alles erin. Dat ding met Feikje de eigen uitstutsen ha, oors kunnen het je haast net begrijpen. Als de knieën nou eens voordorst gaben, moest nou erfelijk gas ziek en joksje. Het verget pakken strien, wat smieten die knieën nog hielendal op. Uiten toch een nest vol jongen, dat de meesten van daar gaan. Wat hebben we daarom? Het is echt nog een hele stjonkerij met die scanneboel. Wij kunnen dan volle betterlietse vogeltjes ha. Ik heb wel zo'n pasdoentocht, zei Gabe voorzichtig. Daar lei Feikje voort het neer op. Praat me net van doen, een troep, oors net. Dakken, gwatten, linnen en alles zit eronder. Eén stiksmarkens, we zullen je geen doen aanhelje. Nog woe Gabe voor dat vogelhok wijvinnen en beneem de witte moezen. Die kunnen kunstjes leren. Dom sissen van zijn Gabe en kwartzichtig praat. Ik weet net hoe het uit de hollest jest. Als je 2 witte moezen krijgt, hast maar 4 weken 20. Mijn vingerzier zit eronder en kist net meer in het hok verkeren. Nee, Gabe, wat is nou mooier als van die lietse vogeltjes? Het is van dat libbe fleurig wordt en zulke dankbare biskes. Een handje vol voer ben je wel een wieke blied mij. Gabe woe ha, ja zeg dat de luchtje aan. Als wij ons er eens een glazen bak met visjes kregen. Hij hier lang voor het verstaan dat je wat hassoenen, daar koer al net meer verwaai. Hij wens alleen nog maar dat het geen vogeltjes wezen hoefden. Lietse visjes. Feikje liet het in haar omgaan. Hier ja ze bij oorlui net meer als 1 keer jongen. Jongens winnen zulke glazen bakken verluchten. Skeerten de kleurige visjes boetelijk door het kleren wetter, dat wat plantje wordt in stier. Lietse visjes. Maar na een skofkeskot halle ja bered. Die kunnen we vaak slechter nog wel eens krijgen. Het is net dat ik wat op lietse visjes tjen ha, maar jongen kennen ze net. Nee, zei Gabe, want hij waard wat kwaad en ik net vleenen. Feikje nam hem zo wat nu verradig op, zonder volle meer te sissen. Gabe wist toe dat er aan die lietse vogeltjes net meer te twan wie. Uit een roegens joeg Feikje aanwijzings hoe je het zou wat in de holle hier. Verder moest Gabe hem ermee redden. Het waard een tiet en zwit werk in de beuzigheid. Smetlapen aan handen en vingers, een blauwe nijl op het tomme. Als Gabe voor een keer weer alle moed ontzonk, hoefde Feikje alleen maar te sissen. Nuver, ormali ken alles. Het wie genoeg om hem hoe het derde punt heen te helpen. In vertwijfeling begon er dan maar weer. Zo kwam er eindelijk een dag dat Gabe zei: het is klaar. En wierlijken. De gazen doorkoe echt draaien en echt nog aardig dicht. Het kan al wezen dat Feikje haar wat een oorvogel verblauw dreemt hier. Maar die goede vrouw wist ek wel dat je van Gabe net alles vregen mocht. Hier haar al net aan het uiterste dat te willen west. Nou met de grens aan in Gabe, daar mag je die vogeltjes zo graag op zitten. En hier en daar moeten we stokjes hingen dat ze op touwterje kennen. Zonder tjen praten maakte Gabe nog eens een reis naar de timmerman. Maar hij roen efter de kroode met een gezicht van: het komt een deerbarig op een stek net aan. Toen kwam de stadsreis naar een vogeltjewinkel. Daar kon Gabe zelfs de vertrettelijke uren verjitten die er aan het vogelhok spandeerd hier. Het weer een aardigheid, zat het tijd sjokteren, piepen en fluiten, flodderen en vleeg. Er weer een vogeltje saliets dat Feikje de hand in was sloeg en uitroep: mis zo ze, hoe lib je die denkjes en kunnen ze nog vleenen? Maar daar moeten we altijd 2 van mij ha. Zoeken zelf wie de duwte er net in brengen. Maar Gabe weer wij van 2 lichtgrieze vogels met een gleurrede kapen. Sokken heb ik van mijn levensdagen nog net zien. Als wienen ze opverven, het hoegde net oors. Zo'n steltje moeten we in het hok hebben, Feik. En de winkelman zei dat het kapkardinalen wienen.
Ja, wiene samen net uit de rieën. Het die blieken dat die vogeltjes nou dadelijk net om een nacht wienen en Feikje hield nogal heeg in een holle. Ja, woe er ek per vast een paar kanaries in ha. Neffens haar moesten het volle brieders wezen. Die vogels betellen haar zelfs om ze jongen groot brengen. Het jongen hebben dan een goede heep. Het draaide op 2 kanaries uit, 2 parkieten, 2 lilliputters en de beide kardinalen dat gaben net Asien koe. Van de winkelman waren ja allervriendelijkste redenstien en onderjochten. De kanariërs konden ja een 8 zijn grote deugd van maar een hutse en hinne-aai. Het bevorderen het jongen zowel als het lezen en brieden en wat zo dan een hinne-aai. Verder hier de man ek allerhande soorten van het beste vogeltje voer. Het wie nogal prijzig, maar Gabe zei ze al heel terjocht. Waartoe de hoen komt, komt ek voor de stut. Het zal nou om een laatste Rijksdaal er net oergaan. Het waard een fleurige thuiskomst. Als 2 opsloepen bijstien ja bij het gaas en zeggen naar het houden en dragen van haar nieuwe onwinsten. Dat koe in nesten geen spreken leien. De biske zitten schrausk en bang in de uiterste hoekjes. Feikje bezacht het mij, Piet. Ja, lieken het net te verstaan en Gabe zei dat die vogeltjes wennen moesten, dat ja beter in een huis gaan konen en broodje eten. Onder eten zei Feikje 2 keer, stil eens Gabe, jerk de kanarie, ik meende dat ik wat jongen jedde. Nog maar amper wie het eten bereiden, dus stienen ja alweer bij dat gaas. In dat hok wie nog geen verhoring komt. Alles ziet nog wat het ziet, op een lilliputtensnaai. Ik begreep het niet net, zei Feikje, we kennen die vogeltjes keert wezen. Gabe weer hem in het hok. Parkieten, kanariërs en kardinalen vliegen als gekkens in het gaas. Geen lilliputters te bekennen. Er bleef maar 1 mogelijkheid oer. Ze wienen terug het gaas vleien. Wat die je stek zulke onnozele dinkjes te keepjen, vrege Gabe verwietend. Maar Feikje fjurre, hier dood er dan ik vind er gaas om dien. Het weer nog maar een begin van de vertrettelijkheden. Hier siegers in 3 kleurige katten oren maans net een kanarie in de bek. Gabe koegelde het ondier een klinket efternij, maar het meester weer net te besmitten. Feikje schreeuwde als een ben en snokte, ik vertrouw die vogeltjes net heel meer in dat hok. Ga naar de boeren om kauwen, ik wil zien een hoesa. Na lang vregen kwam Gabe met 2 kauwen thuis. 1 voor de kanarie, 1 voor de parkieten. Het wie een zwiere opjefte die beesten erin te krijgen. Doet Gabe dat eindelijks opbracht hier, vrege Feikje, hoe moet het nou met de beide oren? Die beesten joegen zelfs het antwoord. Ja, vliegen eruit. De door stier aan. Daar zitten me die beide kardinalen in haar opzichtig fjerrepak met haar gleurrede kapen in siegers in vleerbeem. Gabe bezocht het nogal, ontreestige van Feikje, maar de beide deftigheden lieten haar net vangen. Het laatst waren ze jongen in dokters in hege nutebeem. De beide parkieten vochten als Turken, de eerste met kanarielei en eiken, dat op jongen hoegen ja net te tidigen. Het skonder vogelhok, dat gans jild en nog volle meer tijd en argevaasje verge hier, stier 5 weken leeg. Doe die Gabe der 4 hazekleurige Vlaamse reuzen in, die er mij Christiet merkje voer.